je pas als laatste de deur uit, no? We hebben altijd beide al belangstelling voor muziekhand. En de laatste jaren na mijn pensionering eigenlijk, en dan ben we veel gingen weer erheen en dan op een gegeven moment een dansvlier voor op en dan van alles uitzien te vinden. Want ik ben echt niet typisch van een stapje naar voren, een stapje naar achter, een stapje zijde, dat moest tellen. Dat verstaan ik niet daar. Ja. Dat is gewoon voor de vuist waar je doorwijdt dus bepaalde dingen. Ja, het algemeen vind je het wel leuk, dus dat is ja, echt genieten. Maar ja, ik had dansles al vroeger, hoor, dat jij bij de opvoeding. En nou ja, als ik naar de muziek ging, dan, wie vroeger ik zei, dan ging de muziek op de doosje. Maar ik wil net als een leren pier aan de kant staan. No? Dus hij wou eigenlijk naar het doosje, maar op een gegeven moment kreeg hij een van die frommers en kreeg hem tapenvlier. En naderhand is er gewoon een vrije man worden, dan ging ik gewoon op een vlier. En dat vind ik wel leuk, mooi mij. Ja. En meestal moet ik gewoon zelf wezen, maar de echt origineel doosje doen we niet meer natuurlijk. We doen maar wat. Ja. Maar dan is het in een opvoeding maken en ik ben het opvoeden. Dus dat is... Hoe lang ken je elkaar al? Dik 40 jaar, 43 jaar. Ik wie toen in de tijd wat doordraaid, wat ontspant. Nou, en dan om te relaxen, dan krijgen we dus het boor zien en mij de hond te krijgen. En dan kwam ik een damesje en ja, god, de hondjes vonden ik al leuk en ja, dat ging wel. Dus zij stond stil nou. Want hoe oud ben je? Ik ben 82. 74. Ze zei al, wat wil ik blij van je? En ik hoop dat ik zo oud ben dat ik dan niet. Ik zeg, je moet direct al beginnen. Natuurlijk kun je nog met plezier maken. Maar ik krijg van alles en nog wat komst. Misschien voor sommigen misschien een voorbeeld te wijzen. Dat is alleen maar positief natuurlijk. Hoe vaak ben je op paard? 2 tot 3 keer per week alleen. Soms, de laatste tijd natuurlijk. Soms 4 keer in de week. Dat we misschien 3 keer in het jaar of 4 keer in het jaar. Ja. Maar ja, toen kreeg je weer de smaak te pakken. En dan raak ik uit werk wonen in vrije tijd. Dus ja, toen moet het roeren wel heen. En ik vond blues altijd mooi. En dat ging goed, lichamelijk voor je? Ja, een paar jaar geleden hebben ze bij mij naar heupen in planten. Ik kon niks meer aan, maar een stok te krijgen op een gegeven moment. En verrekken van de pijn. En nou, dat hebben ze dus hersteld. En nou ja, dan met fysiotherapie. En hij springt nog maar in de lucht. Ja, dat houdt helemaal niet op. Dus, een jong hinder? Ja, zeker. Ik heb soms krijg die voel uit de kijf het eerst loslaten waar het Sint-Lang kwam. Dat staat lang in. Dat is, maar de muziek die maakt het wel als ja, dat is licht dus. Dat is vooral als contact met de muziek hebt, dan wist ik een soort zaak natuurlijk. Maar als de muziek die pakt, ja, dan is het dat vast met zere knibbels, dat vast met zere heup. Dus dan gaat alles heel veel soepeler. En hoe gaat de orde thuis dan? Nou, dat ik de jongen de trap op ga, dan moet ik me eerst omheen loeken en elke voet de heup en dat het tegen goed gaat dan. Maar als je een rekken strek op de kant van het bed, dan gaat het wel wat. Dat is geen enkel probleem. Hoe bijzonder ben ik Sjoukje en broer voor je? Nou, geweldig, hè? Ik ben een hele trouwe fans van u, maar sowieso ik van dit blues gebeuren. Wij zeggen wel eens dat broer en Sjoukje binnenkomen, dan komt de guru binnen, als je vrouw. Ja. Daar ben je wel heel blij mee, want zij zitten al in de zaak, ik gelijk ontdoozen. En daardoor zo hier run. Hoe lang wil je hem nog trokken? Dat ben ik delvol hier. Ja. Ja, gewoon. Krijg je lang nog maar later in de wereld die kennen tegen. Maar je ging Joen nog even terug? Ja, we gaan hem terug. Dat was de laatste dat door dit nog. Ja. Ja, eigenlijk voor de bezem, dan ben je verdwenen. Want dat was dan.